We staan hier met Man of the Match, Gian Slachter. Nou, ik denk toch de mooiste week van het seizoen? Ik denk het wel. Bekeroverwinning uit in Groningen. En dat is denk ik heel lang geleden voor ons. En vandaag winnen van Den Bosch, ja, beter kunnen wij 2016 denk ik niet starten. Absoluut. Ja. In het vierde kwart? Je had de ijs in je bloed lopen vandaag? Nou, het ging heel slecht.
begin van de wedstrijd, denk ik, eerste 2,5 kwart ging echt slecht. En ja, eind derde kwart begon ik eindelijk een beetje in de wedstrijd te komen. Ik kreeg mijn eerste puntjes, begon ik een beetje te lopen. En ja, en ook als team begonnen we echt, iedereen begon ballen raak te schieten. En ja, echt een hele goede wedstrijd van hem. En in het laatste kwart was eigenlijk, forceerden jullie Den Bosch toch wel in eigenlijk moeilijke schoten, lange twee punters. Nog aanpassingen gemaakt in de wedstrijd? Nee, we hadden in de rust gezegd, we stonden 10 achter met de rust, maar we stonden hartstikke goed te spelen, alleen we maakten geen ballen. En ik heb in de rust eigenlijk gezegd van jongens, we blijven zo spelen en de schoten gaan vanzelf vallen. En ja, tweede helft vielen de schoten wel en ja, dan zijn we een hele gevaarlijke ploeg.